Ja, dus is wel denken, wat doet ze nou? Nou, ik ben onthut draven. En zoals juist kost me dat nogal wat moeite. Maar ik doe het net van neer, want ik ben in training voor de 5 kilometer. Ik wil namelijk heel graag fit worden deze simmer. En die conditie van mij is echt sam in. Maar daar hebben we bij Omroep Friesland nog echt iets heel leuks van bedacht. Namelijk Fit My Femke. Elke week komen er 3 na je podcast online. Dan binnen trainingen waarin je eigenlijk stap voor stap naar die 4 kilometer tabwerk je. Tuurlijk slaagt het me dat wel. Hoe techniek, hoe moet ik rennen, hoe moet ik ziek helden, wat moet ik eten, wat moet ik drinken. Ik begeleid die naar die 4 kilometer daar. Door die precies te vertellen hoe lang we draven mast, hoe lang we skuieren mast en hoe is dat zit maar. Nou, dan mag je even naar simmerinfriesland.nl gaan of even de Omroep Friesland app downloaden op die telefoon. Daar zit alles op. En echt weer, de zus het om mij. Mijn conditie is echt heel min. Maar ook is het echt, ik weet het zeker.